Ja, het is natuurlijk nog net 2 uur. Maar de scootjes, ja, die ben al aan het invaren. Dus dan neem ik het maar even. Of niet het thuis? Nee, volgens mij ook. Oh. En het is hier zakgezellig op de Marre Prinses. Want ik zit je, waar ben je? Ik ben Anke. Aukje. Nee, Anke. Anke. En mevrouw? Leentje Kalsbeek. Leentje Kalsbeek. Leentje Kalsbeek. En ik ben Renske Kalsbeek. En Renske Kalsbeek. En meneer. Kees, hallo. Kees, heb je een lekker soepie? Een heerlijk soepie. Dus bij de Prinsenhof serveren ze lekkere soepie. Heerlijk. Lekkere broodjes. Even zo een bodem leggen voor het gouden sap. Ja, voor de spanning. Ja, voor de race. Spanning, hè. En voor de We race. hebben weerstand nodig, ja. U hebt er ook zin in? Helemaal. We hebben er allemaal zin in. Ja, ik schakel je misschien om van Fries naar het Nederlands. Want ja, we zitten op een bord en er zitten al je meesknappen die komen hier al bij. Dus, vandaar. Maar ja, daar gaat het om, hè? Daar gaat het om. Dat ben je. Letter meer.